Oh ja. En nu gaan we naar de Eiffeltoren. Dat hebben we net wel gezien. Maar we moeten er even gauw rennen, want het is rood. En het is me gelukt. Beeld wie we een beetje met het kum omdat we door het rood zijn gelopen. En we moeten over 5 minuten bij de bus zijn, maar we willen nog een foto maken van de Eiffeltoren. En daar is er. We gaan hem bekijken via de brug. In het Frans, La Brug. Frans La Brug heet het. En Eline gaat met, hè, naar de Eiffeltoren kijken. En Paul ook, hè? Ja, ja. En Monique is ook met naar de Eiffeltoren. Ja, ga ze met kijken. Ilse, ga ze met kijken naar de Eiffeltoren. En Veerle dan? Ja, Vind de je- lampjes zijn dood. Ja, de lampjes zijn naar dood gegaan. Oh. Oh. Ja. Dadelijk bij de brug, dat is een van dat. Hopelijk handig goed. Zonder lampjes aan. Dat is de Seine. We lopen nu langs de Seine. En het is gelukkig groen. Buiten dat het misschien een beetje wiebelt met het beeld. Ik geef het dadelijk. Ja, nu kijk. Nu kijk toch eens. Nu kijk eens wie schoon. En dat even het vuur. En daarvoor zijn we dit weekend gekomen. Is dat niet prachtig? En dan is er nog de Seine. En jou. Heb je nog flesjes? Visje? Vind je van niet zo spannend? Nou, en dat was Parijs. Bedankt voor alles. Paris by night.